Hou je gewoon goed vast, hè? Ik heb het vast. Ja, we gaan nu naar links. Oh, tering! Mijn billen! Oh shit, er staat op de film! Ja, hallo! Kijk hem film. Ja, ik kijk niet. Hij staat op film, Jordi. Hij staat op film, Jordi. Nou al? Ja, hij staat aan gewoon. Oké. Zo. Ik heb me vast. Ik heb me vast. Bult, joh. Bult. Ja. Go! En we gaan steeds hoger. Mama schijt in de broek. En mama schijt in de broek. Nou ja, daar kunnen wij natuurlijk niks aan doen, hè. Zo, zet hem maar staan.